die zit helemaal vol. Met pollen. Ik denk dat ik er niet eens bij kan. Die zit echt helemaal vol met pollen. Dus die ga ik lekker laten Een soort hangen. sneeuwpop geworden. Ja, ja. Je denkt misschien dat we in de natuur staan, maar niets is minder waar. We staan midden in de stad voor een ontzettend weelderige geveltuin. Hij lijkt misschien heel groot, maar eigenlijk is hij bij de bodem hartstikke klein. Een zak met buisjes mee. Ja. Een soort van pipetjes. Daar ga jij iets mee vangen. Ik zie echt van alles vliegen, Juri. Ja, het zijn hele mooie plastic tubes om te kijken wat voor beestjes we kunnen vinden in de geveltuin eigenlijk. En nou, dat is lekker als je zoiets kleins in je handen hebt, want dan kan je tenminste de hoeveelheid bijtjes vangen, want anders vliegen ze echt weg. En als je ze met je handen vangt, dan heb je een heel groot probleem. Juri Morpurgo, onderzoeker van Leiden Universiteit. Jij hebt promotieonderzoek gedaan, hè, naar groen in de stad. Ja. En een onderdeel daarvan was die geveltuinen eens onder de loep nemen. Correct. En dit is weer een honingbij? Ja, het ziet er weer uit als een honingbij. Je ziet er heel veel. Dat komt ook omdat heel veel mensen van die nestkast tegenwoordig hebben. Ik probeer nog wat andere dingen ertussen uit te vissen. Zoals hier zie ik volgens mij iets wat meer lijkt op een... Ik weet het niet, maar het heeft zichzelf zojuist ingesloten. Ja, ook een soort bijtje. Maar wat direct moeten we dan even in het boekje kijken. Maar dit is wel heel leuk om weer eens wat anders te zien. Wat een enorme geveltuin is dit. Ja, dit is denk ik wel een beetje de allergrootste geveltuin die we hebben gevonden in ons onderzoek. Hij is heel smal tegen de gevel aangezet. Dus hij is misschien 1 of 2 tegels is hij breed. Ik denk eigenlijk 1 zelfs. Misschien 30 centimeter. Ja. Maar hij is helemaal om het huis heen gezet. En daardoor heb je best wel heel veel ruimte. Waar het dus gonst van de insecten. Ik zie hier een mega... Oh, die zit helemaal vol. Met pollen. Ik denk dat ik er niet eens bij kan. Die zit echt helemaal vol met pollen. Dus die ga ik lekker laten hangen. Een soort sneeuwpop geworden. Ja. En laten we nog even kijken bij de stokroos. Die zie je ook veel in Amsterdam, hè? Ja, die komt echt heel veel wild op. En die is ook behoorlijk exotisch. Oh, kijk, hier heb je er al eentje. Kijk, dit is een van mijn favoriete beestjes. De stokroos snuitkever. En dat is dus een snuitkever die eigenlijk alleen maar zit op de stokroos. Dus als je er eentje ziet, de stokroos, moet je even snel aan de toppen kijken van de bloemen. En dan kan je waarschijnlijk een handjevol stokroos snuitkevers vinden. Super leuk om te zien altijd. Stel, ik wip er 2 tegels uit. Maakt dat nou echt uit? Ja, absoluut. Dat bladoppervlak is dus echt het allerbelangrijkste. Dus als je je geveltuintje wil inrichten, dan is eigenlijk het eerste wat je wil doen bladoppervlak. En dat betekent gewoon planten goed laten groeien. Dat betekent ook dus niet te veel snoeien. Want dan hou je dus weer wat bladoppervlak weg. Het tweede is eigenlijk soortenrijkdom. Dat is het allerbelangrijkste na. Dat betekent eigenlijk hoeveel verschillende soorten plantjes zijn er. En sommige plantjes zijn weer lekker voor het ene insect en andere plantjes zijn weer lekker voor het andere insectje. Dat zijn eigenlijk de 2 grootste dingen die je kan doen voor je geveltuintje. Nou, positief dus. Ga door met die geveltuinen. Absoluut.